handig, omdat je meteen kan laten zien wat een hele wordt. Kinderen die niet meteen zien dat 3/4 moet aangevuld worden met 1/4 voordat het een hele is. Zo wordt 9/10 of 9/3 voor een kind niet altijd duidelijk dat er 3 hele zijn. En met de breukentool kan je dat heel duidelijk laten zien. Is het ook makkelijk. Dan zie je het gewoon in 1 keer. Dan heb je dat balk en dan zijn bijvoorbeeld 5 stukjes en dan zijn er 3 gekleurd. Dan heb je 3/5, want het zijn 3 vakjes van de 5 gekleurd.